een oproep voor de dienst door de Hoesmit. U wordt verwacht bij de paarden van Jan Lasterie. De Hoesmitgaarde bij de paarden van Jan Lasterie. Vriendelijk verzoek aan de huldigingscommissie om te wachten met het overhandigen van de prijzen totdat het comité daartoe groen licht geeft. Voor het geval we straks iemand huldigen die we later dan weer teleur moeten gaan stellen. Dat geldt in dit geval niet voor Long Lady en Ruud Pols. De 5-jarige donkerbruine merrie van Santana Boko uit Peggy van het Hof is Duits gefokt. In bezit van de heer De Hoog wordt getraind door Arnold Mollema en werd voortreffelijk gereden door Ruud Pols. Hij wint in 1:23.4. Een bos bloemen, aangeboden door bloemshop Magree uit Eenrum. We hebben een deken, aangeboden door Wielsma Verlichting uit Leek. Bloemenmand, aangeboden door de Dageraad uit Buffalo. En een bos bloemen, aangeboden door Flower Design uit Winsum. Voortse zak brokken, aangeboden door Fokkens Warfum. Een notenkoek door bakkerij Kloosterboer uit Winsum. En een droge worst door slagerij Bos uit Buffalo. We danken administratiekantoor Visser voor het algeheel welslagen van deze dag. En we hebben verder nog foto's van Wim Huibers en RW Teksten voor respectievelijk de rijder en de eigenaar van het winnende paard. En een waardebon van €50 te besteden bij kledingzaak Weber uit Bijlen. En de winnaar is net aan u voorbij gegaan. Ruud Pols, Long Lady.